De overheid baalt van al die bureaus die voor burgers bezwaar maken tegen de WOZ-waarde van hun woning. Allemaal leuk en aardig. Het is een verdienmodel gigantisch voor die bureaus en dat kan niet de bedoeling zijn. En verder in deze Zeeland nu. Gemeente Borselen bezorgd over vervoer. En koningin opnieuw in Middelburg op bezoek. Goedenavond. Ze vallen deze dagen weer op de mat. De enveloppen van Sabewa of de gemeente waarin staat hoeveel je huis waard is. En aan die zogenoemde WOZ-waarde is dan ook gekoppeld hoeveel belasting je moet betalen. De afgelopen jaren regende het bij de gemeentes bezwaarschriften tegen deze WOZ-waarde. En aangeschoven is collega Lonneke de Klerk. Lonneke, ja, het is echt een beetje in de mode geraakt hè, om bezwaar te maken tegen de WOZ-waarde. Hoe komt dat nou? Nou, dat komt mede door de opkomst van die zogenoemde no-cure, no-pay bedrijven. Die kan je als huiseigenaar in de arm nemen en die dienen dan voor jou zo'n bezwaar in. Nou, dat is heel makkelijk voor jou als huiseigenaar, maar die opkomst betekende dus ook hele lange wachttijden voor burgers en hele hoge kosten voor overheden. Het bedrag dat Sabewa jaarlijks kwijt is aan proceskosten is in de afgelopen 10 jaar flink gestegen. Jarenlang schommelde het bedrag tussen de 100 en 200.000 euro, maar de laatste paar jaar gaat het opeens hard. In 2020 was het bedrag al gestegen naar zo'n 300.000 euro. En mede door toedoen van WOZ-bureaus betaalde Sabewa in 2023 maar liefst zo'n 800.000 euro aan proceskosten. Het door het dak gaan van de proceskostenvergoedingen, dat was natuurlijk voor iedereen, voor iedere gemeentebestuurder, was dat gewoon een doorn in het oog. Dus wij hebben daar echt wel voor gelobbyd richting Den Haag. En uiteindelijk is politiek Den Haag door de knieën gegaan. Wat ook zij zeiden van, ja, allemaal leuk en aardig. Het is een verdienmodel gigantisch voor die bureaus. En dat kan niet de bedoeling zijn. Dus zij hebben vanaf 1 januari jongstleden hebben zij gezegd van, oké, als er bezwaar gemaakt wordt via een bureau, allemaal leuk en aardig, maar uiteindelijk gaat die proceskostenvergoeding, die gaan we, 2 dingen gaan we dat doen. We gaan die niet meer aan de bureaus uitkeren, maar rechtstreeks naar die burger, op wiens adres die aanslag staat. Dat is 1. En 2, we gaan die verlagen tot 25%. Dus de vaste vergoeding van 700 euro gaat dalen naar onder de 200, 175 euro. Nou ja, dat zijn 2 enorme stappen waarvan wij denken, ja, die moeten wel effect hebben. Maar niet iedereen is blij met deze maatregelen. Paul van Rosmalen, voorzitter van de vereniging Rechtsbescherming Lokale Belastingen en medeoprichter van een WOZ-advieskantoor, vindt het een slechte ontwikkeling. Ik denk dat het noodzakelijk is om overheden scherp te houden en dat er WOZ-adviseurs zijn die burgers bijstaan bij moeilijke dossiers waar ze zelf te weinig kennis van hebben om ervoor te zorgen dat de overheid nauwkeurig te werk gaat tijdens alle fases van de procedure. De overheid is namelijk een monopolist en moet dus strak worden gehouden door onze rechtsbescherming. Ja, Lonneke, begrijp ik dan goed dat de overheid probeert om die WOZ-bureaus toch een beetje van de markt te werken? Ja, dat klopt. Ze gebruiken zelfs de woorden, we willen ze de nek omdraaien. Dus dat is duidelijke taal. De overheid wil eigenlijk liever dat de huiseigenaren direct aankloppen bij de gemeente. Of dus bij die instanties die de belastingen int, zoals Sabewa ook doet. Dat scheelt hun gewoon een hoop geld aan die proceskosten. En het voorkomt ook dat iedereen zomaar bezwaar maakt omdat het zo makkelijk is. Maar is het toch inderdaad niet makkelijker dat je dan gewoon rechtstreeks naar de gemeente gaat of naar Sabewa? Nou, ik denk dat een hoop mensen het toch een beetje moeilijk of eng vinden om zo'n bezwaar zelf in te dienen. Dus die no-cure, no-pay bureaus die maakten het wel echt een stuk makkelijker. Deze nieuwe wet is puur geredeneerd vanuit de overheden. Zij zijn er straks hopelijk een stuk minder geld en tijd aan kwijt om al die bezwaren te verwerken. En om te voorkomen dus dat die bureaus daar heel makkelijk heel veel geld aan verdienen. Lonneke de Klerk, dankjewel. De gemeente Borselen maakt zich grote zorgen over plannen voor de opslag van ammoniak in Vlissingen-Oost op het voormalige terrein van Termfos. 2 bedrijven willen daar ammoniak opslaan voor de productie van waterstof. Volgens de gemeente Borselen betekent de opslag dat er ook extra aan- en afvoer van ammoniak door Zeeland zal komen. Borselen heeft berekend dat het ieder jaar gaat om duizenden extra tankwagens en schepen met ammoniak. En ook nog eens om zo'n 300 ammoniaktreinen. Borselen stelt daarnaast dat de opslag van ammoniak vanwege veiligheidsnormen ook nadelig uitpakt voor andere projecten in het sloeggebied.
Wethouder Paula Schot van Schouwen-Duiveland kan de perikelen rond de verbouwing van haar huis niet afdoen als een privé-kwestie. Dat zegt Michiel de Vries, hoogleraar bestuursrecht aan de Radboud Universiteit in Nijmegen. De wethouder heeft samen met haar man veel regels overtreden bij de verbouwing van hun woning in Zierikzee. Hoogleraar de Vries van de Radboud Universiteit wijst nu op een vastgestelde gedragscode, waarin staat dat het gewetensvol vervullen van een politiek ambt zich ook strekt tot in de privésfeer. Veel taxibedrijven zitten te springen om nieuwe chauffeurs. Maar het is niet zo gemakkelijk om aan personeel te komen, want met een gewoon rijbewijs ben je er niet. Je hebt een taxipas nodig en dat is een behoorlijke investering. Taxi Lieve Mediana. Bij dit taxibedrijf in Vlissingen werken 66 mensen. De meeste chauffeurs zijn boven de 50 en nieuwe aanwas vinden is lastig. Vroeger was het makkelijker dan nu. Je had ook toen minder eisen om taxi te mogen rijden. Tegenwoordig heb je speciaal rijbewijs nodig. Er zit een theoriecursus en een praktijkcursus aan vast. Er zit ook een kostenpost aan vast. Dus er zijn weinig mensen die uit zichzelf denken, well, ik kom van school, ik zoek een bijbaantje, laat ik eens taxi gaan rijden. Want je bent zo'n 2500 euro verder voordat je daadwerkelijk taxi mag gaan rijden. En dan is nog maar de vraag wie het leuk vindt. En dus besloot het bedrijf het heft in eigen handen te nemen. We zijn begonnen om zelf werknemers op te leiden. Wij nemen de kosten voor de chauffeurspas op ons. Daar staat wel een scholingsovereenkomst tegenover dat je wel een tijdje bij ons blijft werken. Maar zodoende halen we ook eigenlijk wat jongere mensen binnen in het bedrijf. Dus we hebben nu ook al een aantal studenten die eigenlijk nog studeren. En daarnaast in het weekend bijvoorbeeld taxi rijden. Toch zijn ook oudere chauffeurs welkom. Zo kwam de 70-jarige Everhard wel op een heel bijzondere manier binnen. Er werd iets in mijn keel geconstateerd waardoor ik in Rotterdam behandeld moest worden. En ik moest 25 werkdagen heen en weer naar Rotterdam. Dan werd ik door de taxi vervoerd. Eigenlijk gaandeweg de eerste weken had ik verschillende chauffeurs die vroegen van, joh, is het niks voor jou om dit te gaan doen? En ja, ik rijd graag auto. Het leek me wel wat. En zo ben ik in aangekomen gekomen met Livo en ben naar het rechtje gegaan en ja, hier terecht gekomen eigenlijk. Everhard werd dus van klant werknemer. En dat bevalt goed. Ik vind het heerlijk om te doen. Leuk. Heel afwisselend. Ik krijg mensen in de taxi waarmee je gaat zitten zingen. En je hebt mensen in de taxi die van een schip af naar een vluchthaven moeten. En die vragen hoe ver is het rijden, hoe lang duurt het. Ja, een uurtje of 2 en dan leggen ze de hoofd neer en die slapen. Ondanks alle positieve punten is er toch nog wel iets wat beter zou kunnen. De CAO. Met de instroom wordt niet gekeken naar je leeftijd. Dus als je jong bent verdien je goed. Als je wat ouder bent dan valt het soms tegen. Maar daarentegen krijg je wel een hele leuke werkplek. Ik leef eigenlijk niet voor het geld. Ik heb een pensioen opgebouwd en we hebben ons AOW, mijn vrouw en ik. En dit is puur ja, bezigheid, hobby. In de Tweede Kamer zijn vragen gesteld over de postbezorging in Zeeland. De vragen komen van GroenLinks PvdA, die aandacht wil voor de post die op veel plekken in Zeeland te laat wordt bezorgd. Rouwkaarten en ziekenhuispost zou soms zelfs helemaal niet aankomen. GroenLinks PvdA wil weten wat de minister gaat doen om de bezorging in Zeeland te verbeteren. En ook is gevraagd of de minister bereid is om de arbeidsvoorwaarden voor postbezorgers te verbeteren. De Aziatische hoornaar kan in Zeeland niet meer worden uitgeroeid. Dat schrijft de provincie aan de gemeente Sluis. Volgens de provincie zijn er nu te veel Aziatische hoornaars om ze allemaal te kunnen doden. De hoornaar doodt hele bijenvolken en imkers hebben dan ook een bloedhekel aan dit reuzeninsect. De provincie zegt dus dat niet ieder nest meer zal worden geruimd, maar dat het insect wordt bestreden op plekken waar dat echt nodig is. En weer was koningin Maxima in Zeeland. Bezocht ze een paar weken geleden sociale projecten in Goes en Middelburg. Vandaag was ze opnieuw in Middelburg bij poppodium De Spot. En daar was ze, met een kleine vertraging vanwege een open brug in Middelburg. De koningin bezocht het poppodium om extra aandacht te vragen voor kunst- en cultuuronderwijs. Ook voor kinderen die dat van huis uit niet meekrijgen. Waarom vindt u dit onderwijs zo belangrijk?
Nou, ik zet mezelf al meer dan 10 jaar in om meer muziek in de klas te krijgen. En die is nu uitgebreid met meer kunst en cultuur, zelfs koken. En niet alleen in de school, maar ook in de omgeving. Dus voor scholen, met name voor scholen waar kinderen de kans niet krijgen vanzelf, van huis uit. En dat is gewoon een enorme verbreding voor de kinderen. Die echt een wereld die open gaat voor zich, die waarschijnlijk niet van huis uit komt. En zo belangrijk is voor hen om die juist aan te bieden. Ze bezocht onder meer de Graffiti Workshop in de hal van de Spot. En dat maak je natuurlijk niet elke dag mee. Ik heb haar nog nooit gezien, alleen op tv wel. En nu in het echt is best spannend, ja. Ja, wel heel leuk eigenlijk. En ook wel heel erg spannend. Ik had ook heel veel zenuwen. Ze heeft een paar kleuren en een paar letters ingekleurd. Deed ze het goed? Best goed, ja. Maar één ding viel hem vooral op. Hoe was ze in het echt? Ja, wel leuk. Ook wel iets groter dan verwacht. Groter dan verwacht. Wat voor beeld had je van haar dan? Gewoon dat ze wel iets kleiner was. Ik had gedacht dat ze rond de 1,80 was. En hoe lang was ze, denk je, in het echt? Ik denk rond de 1,90, denk ik. Na de workshop gingen Zeeuwse cultuur- en onderwijsorganisaties met elkaar in gesprek over onderwerpen als kansenongelijkheid en verlengde lesdagen. Na 1,5 uur was het voor de koningin tijd om weer te vertrekken. Nou dag, in deze regenachtige dag. Ja, we konden het niet nalaten, we moesten het toch even checken. Koningin Máxima is niet 1,90 meter, maar volgens de RVD 1,78 meter. De dag begon grijs en dat resulteerde vanmiddag in Zeeland in een paar regenbuien. Maar ondanks de regen werd het toch nog ruim 10 graden op veel plaatsen, dus ja, eigenlijk best zacht. En morgen wordt het nog zachter met temperaturen tegen de 12 graden. Maar het blijft regenen en morgenavond dan hebben we ook nog zware windstoten. In het weekend zakt de temperatuur weer. En kijk op onze site en op onze app voor meer nieuws in Zeeland. Bijvoorbeeld over de pinguïn die vanochtend is aangetroffen op de boulevard in Vlissingen. Of was het wel een pinguïn? Tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne avond en graag tot morgen.